Ben je klaar? Rijd maar. Heb je zin in trekkerszoen? Stap dan in trekkerszoen. Goedemorgen, meneer Baldini. Vandaag is het de opening van de dierentuin van Autostad. Ik weet het wel, Poetpoet. Het is een importante dag vandaag. Zouden jij en Pep wat dierenvoer voor de dierentuin willen meenemen voor hij open gaat? Met veel plezier, meneer Baldini. Schitterend! Ziezo, hier is het. Vergeet het niet aan Stef Stoppel, de nieuwe oppasser van de dierentuin te geven, oké? Komt in orde. Je kan altijd op me rekenen. Het beste, Poetpoet. Dit is een reclamebord over de dierentuin van Autostad. Het zal niet meer zo ver zijn. Wauw! De dierentuin van Autostad. Die ziet er leuk uit. We gaan een liedje voor je zingen. En ook eens lekker swingen. De dierentuin is toch heel fijn. Met zoveel leuke dingen. We dansen en we springen. Iedereen wil hier wel zijn. Welkom in de zo te kamperoeren. Oh, ook de tijden die zijn. Doe, welkom in de zo. Er staan hier ook veel planten. Je vindt hier olifanten. Deze Tibetaanse jak. De leeuwen zijn hier planten. Die weten wel van wanten. En Grinsel is hier ook een vak. Welkom in zo, reinig nu je vooruit en dan kan je het zien. Een olifant, een aapje en nog meer misschien. Kanaris wat niet raar is, maar kan nu toch je haar is. Een luipaard en een vloer en een goril en een krokodil. Een struisvogel die lacht en een verbaasde dromedaris. Een schildpad, nog een schildpad, een dolfijn en nog een vis. Een buis of twee, een gans, oh wee, welkom in de zoo. We gaan een liedje voor je zingen en ook eens lekker swingen. Hoe moet dat hier nu verder gaan? Ik weet niet meer wat schrijven, ik wil niet overdrijven. Het deuntje is toch ver gedaan. Welkom in de zo te kamperoeren. Oh, ook de derde vierzing. Doe, welkom in de zo. Wie is daar? Hallo, Stef Stoppel? Ik ben het, Poetpoet.
Ik kom het dierenvoer brengen. Bedankt voor de komst, Poetpoet. Kom er maar in. Jabbadabadoe! Hier gaan we pret beleven. Hallo, Stifstopper. Ik heb dierenvoer voor je meegebracht. Bedankt, Motje. Weet je, ik ben heel blij dat je zijn komen opdagen. Het was me nogal een ochtend. Met de opening van de dierentuin vandaag heb ik zoveel kleine stellingen te doen. Bruggen, boten en andere dingen. Het ergste is dat sommige babydiertjes vermist zijn. Ik kan ze nergens vinden. Hé, ik zal naar de verdwenen diertjes zoeken. Dan kan jij intussen al je klussen klaren. Afgesproken. Daarom reken ik op u. Hier, dit kan u verder helpen. Hier, de lijst van wie je vermist is. Baby Jumbo, de olifant. Masai, de giraf. Kenia, de leeuwenwelp. Zanzibar, het nijlpaard. Zoe, de zeehond. En kleine Benny, de slang. Ik zal ze voor je zoeken. Beste en veel geluk, Poetpoet. Kan maar beginnen om de boel hier in orde te krijgen. Tot later, Stafstoppel. Het is een kaart van de zoo, de dierentuin van Autostad. Hey, hey, Poetpoet. Hi, Piet Patat. Ik wil graag een suikerspin, alsjeblieft. Komt eraan. Voilà. Bedankt. Ik zou graag wat kaasstokjes willen, alsjeblieft. Een goede keus. Alsjeblieft. En je bent me niets verschuldigd. Ik zou graag wat warme chocolademelk willen, alsjeblieft. Je weet wat lekker is, Poetpoet. Komt er dadelijk aan. Alsjeblieft, en het is op kosten van het huis. Bedankt. Oeh, dat is warm. Ik hou nog wat voor later. Is. Het zal nogal een drukke dag worden vandaag. Ik kan echt niet wachten tot de dieren thuis de deuren opent. Oh, ik heb hier zoveel leuke dingen om te verkopen. Kangaroochips en gorillanootjes. En wieldoppen met beeldjes van alle soorten dieren. Zelfs een gratis fototoestel. Dat is leuk, Sissy. Snuffel maar gerust rond. Bedankt. Mag ik? Leuk fototoestel, Suzy. Oh, neem die maar gerust mee, Poetpoet. De fototoestellen zijn gratis. Eentje per klant. Oh, het is tenslotte de openingsdag. Dankjewel, Suzy. Dit is de weg naar Kleumland. Dat is de weg naar Grasland. Dit is de weg naar Jungleland. Hé, daar zit een touw in. Dat kan ons nog van pas komen. Ik zal het wel mogen lenen. Wow.
zij een spaghetti. Wauw! Dat is heel erg diep. Hoe kom ik aan de andere kant van de brug? Dit is een kiekje waard. Dat lijkt veilig. Wee! Dat was fijn. Er zit daar een gereedschapskist in. Ik denk niet dat Stuifstoppel het erg zou vinden als ik deze even leen. Je weet maar nooit of ze van pas komen. Dit is een kiekje waard. Kan die oude ophaalbrug nu niet dicht? Ben jij Masai? Ja, dat ben ik en ik zit hier heel erg in de puree. Ik zit hier vast, want de ophaalbrug wil niet meer naar beneden. Er staat een reusachtige rots in de weg en hij is veel te zwaar voor mij alleen. Ik geloof mijn ogen niet. Wel, misschien kan ik je helpen. Och, als je dat zou kunnen, dan ben ik het gelukkigste girafje van de wereld. Ik mis mijn mommy. Wauw, ik kan het hele grasland zien. Het is adembenemend. Mijn Masai is nog nooit van me weggegaan. Nu kunnen we alles leren over giraffen. Wilde giraffen leven in Afrika. Mag ik even storen, mevrouw giraf? Als je op zoek bent naar Masai, ik heb haar al gevonden. Oh, schitterend. Waar is mijn kleine meisje? Ze staat aan de overkant van een ophaalbrug die niet meer wil sluiten. Maar ik denk dat ik haar kan redden. Oh, dat hoop ik maar. En zeg haar dat mami op haar wacht. Waar zou je kunnen zijn, Kenya? Een prima foto. Huh? Is het hier dat Kenya het leven waarop je woont? Natuurlijk, maar wij vinden haar nergens. Ze is reeds vermist tijdens ons opgang. Leo en ikzelf zijn er het hart van in. Misschien vind ik haar wel. Poet, als je dat zou kunnen, dan zouden Leona en ik buiten onszelf van vreugd zijn. Ja, wij missen ons klein welpje heel erg. Als ik haar vind, stuur ik haar onmiddellijk naar huis. Oh, bedankt. Is er iemand die me kan redden? Het is baby Jumbo. Red me! Red me! Ik word aangevallen door een reuze grote muis. Een reuze muis? Ja!
Die muis sprong naar me toe en deed me schrikken. Kan jij me redden? Alsjeblieft! Ik zal het proberen. Ga weg, muisje, muisje, muisje. Weg, weg! Och ja, ik zal wel wat anders bedenken om die muis weg te jagen. Wel haast je, zo snel als je kan. Deze schop kunnen we misschien nog gebruiken. Ik zal het wel mogen leren. Jabbadabadoe! Ik probeer een nieuw kleurtje. Dat wordt leuk. Zonnegeel. Oh, ik zie er goed uit. Dit vind ik het leukste wat ik tot nu toe heb gedaan vandaag. Een prima foto. Paars. Dat is mijn favoriete kleur. Wat denk je van een leuk spelletje waarbij je snel de juiste dieren dient aan te klikken? Oké. Wil je een gemakkelijk, middelmatig of moeilijk spel? Hey, kleintje. Ik hoop dat je groot genoeg bent om toegelaten te worden tot dit spel. Dat was maar als grapje bedoeld. Zoek nu naar 5 gazellen. En 9 neushoorns en 7 jachtluipaarden. Oké, prachtig spel. Mijn klein... Joepie! Kom toch alsjeblieft naar huis. We kunnen hier alles leren over de olifanten. Wilde Afrikaanse olifanten vinden we in Afrika. Hey, ben jij zo bij zeehond? Wat is er toch gebeurd? Ik had het hier echt naar mijn zin met spatteren en spetteren. En dan plots ging de sluis om dicht. En nu zit ik vast. Misschien kan ik je helpen. Oké. Als we die sluis open krijgen, kan je naar huis zwemmen. Natuurlijk kan ik dat. Ik ben een superduper fantastische zwemster.
niet wachten naar... Het past. Hou je klaar, Zoli. Je laat zwemmen. Dit is leuk! Haast je naar huis, sowieso zeehond! En veel geluk! Er moeten nog 5 diertjes gered worden voor de dierentuin kan openen. Kleine Benny, waar ben je? Oh, waar is mijn baby? Kleine Benny, waar ben je? Hallo, u moet mevrouw Boba zijn. Ik ben Poetpoet en ik ben op zoek naar de verdwenen babydiertjes. Kleine Potpot, heb je mijn kleine Benny al gevonden? Ik mis hem zo erg dat ik altijd opnieuw begin te wenen. Ik heb hem nog niet gezien, maar ik hou mijn ogen open. Dank je. Jij bent een lief klein autootje, maar je hebt een goed hart. Dat is zeker. Dank je wel, mevrouw Boa. Wauw! Hoe kan ik nu op die rivier varen? Ik kan niet zwemmen. Ziezo, het vlot is hersteld. Nu kunnen Peppa en ik veilig de rivier opvaren. Het zal mij wel weer overkomen. Ja, is er wat? Mag ik even iets vragen? Want Zanzibar hier? Jep, zo is dat. Maar hij is er niet. Hij is op de een of andere manier de weg kwijtgeraakt. Misschien kan ik Zanzibar wel vinden. Oh, als je dat zou kunnen, sta ik bij jou in het kruis. Ik mis die kleine rakker. Ik doe alles wat ik kan. Hartstikke bedankt, Poetpoet. Ik reken op je. Wow! Jippie! Wow! Jippie! Zij een spaghetti. Hallo daar beneden. Hallo daar boven. Ben jij Kenia, het leeuwenwelpje? Dat ben ik. Kan je me helpen? Ik zit hier vast op deze rots. Kan je springen? Niet in het water. Ik kan niet zwemmen. Dan zullen we een andere manier moeten vinden om je te helpen. Dat zou ik liever hebben. Ik hoop maar dat iemand me zou helpen. Ik zou nog wat film willen overhouden om fotootjes te kunnen maken van de dieren. Ik
niet kennen, Mop. Moet ik ze eens vertellen? Zeker weten. Hoe laat is het als een olifant op de bank in het park gaat zitten? Dit gaat mijn pitje naar boven. Hoe laat is het? Hoog tijd om de bank te repareren. Misschien lukt het hiermee. Ja. Het is hier gelukt. Zeker weten. Bedankt om het te redden. Zeg, wat was je naam ook alweer? Poetpoet. Bedankt, Poetpoet. Graag gedaan. Tot ziens, Kenia. Ik moet nog 4 diertjes redden voor de dierentuin open kan. Wat is het daar, donker? Maar sta eens, ik heb je mams gezien. Zeg, jouw mams is heel erg bezorgd om jou. Daar heeft ze alle reden toe, want haar kleine meisje zit in grote moeilijkheden. Komt in orde, ik zal je daar wel weghalen. Fijn, want ik wil naar huis, naar mijn mami. Oké, Masai, maak je klaar om te duwen. Daar gaan we. Dat was nog eens leuk. Nu moet ik alleen nog de ophaalbrug sluiten. Ik kan niet bij de hendel van hieruit. Maak je maar geen zorgen. Ik zal nog wat moeten vinden om die brug te sluiten en dan kan jij naar huis. Ik ben zo opgewonden. 1000 maal bedankt om te helpen, Poetpoet. Nu kan ik naar mijn mami. Maar voorzichtig zijn als je naar huis gaat. Dat zal ik zeker doen. Ik moet nog 3 diertjes redden voor de dierentuin open kan. Vandaag is het de grote opening van de dierentuin van Autostad. Stef Stoppel, de nieuwe oppasser, nodigt jullie allen uit om de grote opening van de dierentuin. Dus poets jullie carrosserietjes mooi op. We hopen jullie allemaal deze namiddag te mogen verwelkomen op de grote dierentuin. Woo!
Nederland is wel heel erg koud. Kijk eens naar al die sneeuw hier. Het ziet er wel gevaarlijk uit. We zouden ons beter stilhouden, Pep, anders veroorzaken we een lawine. Dat was op een nippertje. Achoo! Oh, lieve help. We werden bijna meegesleurd door die lawine. Hoe komen we hier nu door? Kan ik blijven rijden? Zouden er in Kleumland verdwenen babydiertjes te vinden zijn? Ik bevries. En ik mis mijn mama. Ben jij kleine Benny? Ik heb je mami gezien en ze mist je heel erg. Ik mis haar ook. Ik heb iets nodig waar ik warm van krijg. Dan kan ik naar huis. Kan jij mij helpen, klein autootje? Mijn naam is Poetpoet en ik zal mijn best doen. Dankjewel, Poetpoet. Kijk eens hier. Warme chocolade. Poetpoet trekt de zon. Poetpoet trekt de zon. Dankjewel, Poetpoet. Me veel beter. Poetpoet trekt de zon. Ik ga konkelend naar huis naar mijn mama. Dag. Dag, kleine Benny. Ik moet nog twee diertjes redden voor de dierentuin open kan. Welcome supporters in het Kleumland Arena. Vandaag krijgen we een indrukwekkende wedstrijd te zien tussen onze eigen koning van het ijs, Maurice de IJsbeer. Die wordt uitgedaagd door een nieuwkomer, Poetpoet. De regels zijn hier simpel. Break het ijs niet, go... Daar gaan we! Onze kampioen toont dat hij zijn naam won aan de goal. Here comes the trip! Proef onze verse patat. De heerlijkste frieten aan het frietkraam naast de kantine. Een markt op beste sporten voor het mooiste ijsbeer is dit seizoen in topcondition. We komen weer op drie. Hou uw ingangstickets goed bij. Want tijdens de pauze is er een loterij voor een gratis onderhoud. De nieuwkomer maakt onze kampioen met ijs leven moeilijk. Daar gaan we. Hallo Zoe,
Poetpoet. Mami, papi, het is Poetpoet. Poetpoet, we zijn je zo dankbaar dat je Zoe gered hebt. Ja, we missen haar zo. Dank u wel. Graag gedaan. Ons meisje is de beste slipper en glijder in het juniorenteam. Doe het, Zoe. Toon hem jouw kunstjes. Er staat glijbaan. Ik wil naar huis. Als ik al die ijsstukken samenbreng, kan ik misschien een pad maken. Pardon, ben jij Zanzibar? Ja. Yeah. Het ziet er naar uit dat jij vast zit op die ijsschot. Wel, en wat dan nog? Ik zou hier natuurlijk vanaf kunnen helpen. Het zou je paps erg gelukkig maken. Zou je dat kunnen? Ik bedoel, zou je dat echt kunnen? Natuurlijk. Ik zou alleen een oplossing willen vinden. Laat het. Wees maar niet bang. Bang? Ik ben niet bang. Ik ben niet bang. Ik maak paps vier. Wah! Ah! Wow! Duizendmaal dank, Poetpoet. Nu kan ik vast naar huis. Naar paps. Graag gedaan. Leuke dag nog. Ik moet nog één diertje redden voor de dierentuin open kan. Ik zou nog wat film willen overhouden om fotootjes te kunnen maken. Van mijn nieuwe bonus. Neem dit, klein muisje. Ik bedoel, akelige reuze muis. Oh, bedankt, Poetpoet. Jij bent mijn held. Oh, baby Jumbo, het stelde niet veel voor. Haast je nu maar naar huis. Mama? Ik heb alle verdwenen diertjes teruggevonden. Ik zou dit beter aan Stef Stoppel vertellen. Hey Stef Stoppel, ik heb alle verdwenen babydiertjes gered. Schitterend! Je hebt een dierentuin gered, Poetpoet. Ik kan u niet genoeg bedanken. Volg me.
vrienden, welkom op de opening van de dierentuin van Autostad. Vandaag heb ik een speciaal iemand met mij meegebracht. Zonder hem hadden we de dierentuin nooit kunnen openen. Deze speciale oppassersbadge overhandigen we aan Poetpoet voor zijn moed en inzet. Beste bedankt voor uw uitstekende hulp. Dankjewel, Stofstoppel. Ik deed het met plezier. Wat denk je van Poetpoet? Kunt u nu deze dierentuin plechtig openen en dit lint doorknippen? Dat wil ik zeker. Amuseert u in dierentuin, Poetpoet. Het wordt een reuzendag vandaag. Jalalabadoe! Dat is het zeker, Stofstoppel. Een liedje voor je zingen. En ook eens lekker swingen. De dierentuin is toch heel fijn. Met zoveel leuke dingen. We dansen en we springen. In de ronde, hier gaan zij. Welkom in de zoveel zoeken kan groeien. Oh, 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 de dertig van de zon. Doe, doe, welkom in de zo, zo, zo. Er staan hier ook veel planten. Je bent hier olifanten. Deze Tibetaanse jak. De leeuwen zijn hier planten. Die weten wel van wanten. En Grissel is hier ook een vak. Welkom in zo, reinig nu je vooruit en dan kan je het zien. Roep een olifant, een aapje en nog meer misschien. Kanaris wat niet raar is, maar kan niet op je haar is. Dit is leuk. Een goril, een krokodil. Een struisvogel die lacht en een verbaasde dromedaris is. Een schildpad, nog een schildpad, een dolfijn en nog een vis. Een muis of twee, een gans, zo wee, welkom in de zon. We gaan een liedje voor je zingen en ook eens lekker swingen. Hoe moet dat hier niet verder gaan? Ik spat en ik word helemaal nat. Ik weet niet meer wat schrijven, ik wil niet overdrijven. Het deuntje is toch ver gedaan. Welkom in de zo, zo, zo. Ik was erg moedig op die ijsgrond. Oh, oh, de derde bieding. Doe, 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 welkom in de zo, zo, zo. Poetpoet trekt de zo, Poetpoet trekt de zo, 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 zo. Poetpoet trekt de zo, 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 zo. We gaan een liedje voor je zingen. En ook eens lekker swingen. De dierentuin is toch heel fijn. Met zoveel leuke dingen. We dansen en we springen. In de ronde, hier gaan zij. Welkom in de zo, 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 de kangeroe. Oh, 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 de derde bieding. Do, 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 welkom in de zo, zo, zo. Er staan hier ook veel planten. Je vindt hier olifanten. Deze Tibetaanse jak.
De leeuwen zijn hier planten. Die weten wel van wappen. En Grissel is hier ook een vak. Welkom in zo, reinig nu je vooruit en dan kan je het zien. Een olifant, een aapje en nog meer misschien. Kan daar eens wat niet raar is, maar kan nu toch je haar is. Een luipaard en een vloo en een goril en een krokodil. Een struisvogel die lacht en een verbaasde dromedaris. Een schildpad, nog een schildpad, een konijn en nog een vis. Een buit of twee en gaan zo mee, welkom in de zon. We gaan een liedje voor je zingen en ook eens lekker swingen. Hoe moet dat hier nu verder gaan? Ik weet niet meer wat schrijven, ik wil niet overdrijven. Het deuntje is toch ver gedaan. Welkom in de zo, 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 de kalveroer. Oh, oh.